Het zit overal. Ja. In de bodem en in de bomen en noem maar op. Overal zit het in. Deze 88-jarige inwoner van Terneuzen doelt hiermee op PFAS. Daar hebben we inmiddels allemaal wel van gehoord, maar hij heeft ook daadwerkelijk laten meten hoeveel hij ervan in zijn lichaam heeft. En dat is slechte uitslag. Ja, want u zit eigenlijk helemaal vol. Ja, ik heb hier de uitslag nog bij me. Ik heb PFOS Ja. en dat is een waarde van 19,9 en normaal is 20. Oh, nou ja, dan zit u toch net onder dan? Ja, maar dat is natuurlijk niet goed, hè. PFAS is natuurlijk nooit goed, hè. Hoewel hij nu weet dat er PFAS in zijn lichaam zit, is er geen duidelijke fysieke klacht die er naar wijst. Op het moment niet. Kijk, ik heb iets, ik heb iets raars aan mijn benen. Oh ja, een beetje rood. Zie je dat? Maar dan weten ze ook niet waar of dat vandaan komt. Oh. Ja. En in 2001, dan kreeg ik last van wegvallen. Ja. Dan viel ik zomaar even weg. En ik was weer binnen een paar seconden weer bij. Dus dan ga je in de malle molen van de medische business. En dat hebben ze nooit kunnen vinden. Ondanks de testresultaten gaat meneer Van Troost niet achter de geraniums zitten. Ik heb nog contact gehad met RIVM. En die meneer die wou ook die uitslag weten. En die zeggen, hoe oud ben u? Ik zeg, nou, toen was ik 86. Ik ben nu inmiddels 88. En die zegt, op die leeftijd zwem maar rustig in de Westerschelde. Ja. Ja, als u 88 bent en u loopt er nog zo bij. Ik mag niet klagen, ik mag niet klagen. Kijk.